Steeds meer mensen met een beperking doen beroep op aangepast openbaar vervoer, zoals de Mobiliteitscentrale voor Aangepast Vervoer, afgekort MAV, en Mobitwin. Ze doen dat omdat regulier openbaar vervoer voor hen moeilijk toegankelijk is. Kato, je hebt hier heel wat mensen over gesproken. Waarom kunnen gewone bushaltes vandaag nog altijd niet goed genoeg gebruikt worden door mensen met een beperking? Ja, klopt. Ik heb Sanne en Vera gesproken, 2 mensen met een beperking, allebei in een rolstoel. En zij hebben tegen mij gezegd van het is eigenlijk heel moeilijk om een gewone bus te nemen. Vaak is het al moeilijk om aan de halte te geraken. Sanne bijvoorbeeld, die zei ook ik heb een beetje moeilijke oriëntatie, dus het is al heel moeilijk om er te geraken. Haar mama heeft ook geen rijbewijs, dus kan ook niet met haar rondrijden. Dus zij doet heel veel beroep op MAV, echt 4-5 keer per week om naar de dagbesteding te gaan of om naar de kinesist te gaan bijvoorbeeld. Dus zij is echt een groot gebruiker, als ik het zo mag zeggen. En Vera die zit ook in een rolstoel, maar die gaat bijvoorbeeld heel graag 's avonds naar culturele voorstellingen. Er zijn niet altijd heel laat nog bussen die rijden. Flexbusjes zijn niet allemaal even goed geschikt voor een rolstoel. Niet allemaal. In Noord-Limburg zijn er zelfs maar 4 waar een rolstoel in kan. Dus ook voor haar is dat niet echt een optie. En zij neemt dus ook MAV minstens 1 keer per week. Wat doen MAV en Mobitwin dan precies voor hen? Ja, dat zijn eigenlijk 2 vervoersdiensten die door aparte instanties georganiseerd worden. Dus MAV is van de provincie, dat is de Mobiliteitscentrale voor Aangepast Vervoer. En zij gaan eigenlijk de organisatie en de planning doen van die ritten. Dus medewerkers vandaar, die nemen de telefoon op, die kijken naar de mails. En die gaan dan kijken of iemand in een rolstoel bijvoorbeeld toch het openbaar vervoer kan nemen. Dan gaan ze die daar ook mee helpen. Als dat niet lukt, kunnen ze u doorsturen naar Mobitwin. En als dat ook geen optie is, dan gaan ze echt een taxidienst regelen die je van deur tot deur eigenlijk afzet. Mobitwin, dat is de vroegere minder mobiele centrale en dat wordt georganiseerd door de lokale besturen. En dat zijn eigenlijk vrijwilligers die ook van deur tot deur mensen gaan afzetten. Worden die diensten momenteel dan vaak gebruikt? Ja, ze zien allebei een stijging in de ritten. Vorig jaar maakten bij MAV 12.000 Limburgers gebruik van dat systeem. Dat was goed voor zo'n 32.000 ritten. Zij zien vooral een stijging in het vervoer naar dagcentra, naar woonzorgcentra, naar eigenlijk dagbestedingen, dat soort dingen. Bij Mobitwin werden er vorig jaar meer dan 74.000 ritten gedaan, in Limburg alleen al. En zij zien vooral een stijging, ja, omdat het concept natuurlijk al lang bestaat. Dat bestaat al sinds 1982. Maar ook omdat zij zien dat er steeds minder alternatieven zijn voor mensen met een beperking om het openbaar vervoer te nemen. Goed dat zij er zijn dan. Dank u wel voor de uitleg, Kato. En meer cijfers en info over aangepast openbaar vervoer lees je in het artikel in de HBVL-app. Bedankt voor het kijken naar deze video. Wil je meer Limburgs nieuws? Abonneer je dan nu op ons kanaal of check het in de HBVL-app.